Ik heb een heerlijke elixir en vers meegenomen. Een heel oud streekproduct uit Antwerpen. Werd vroeger een beetje als medicijn gebruikt. Is nu een hele kruidige alcohol, eigenlijk liqueur, moet ik beter zeggen. En ik ga daar een lekkere frisse cocktail van maken. Ik ga direct uitleggen. Ik heb nodig een soort neteldoek. Hè. En ik ga dat gebruiken om gember te raspen, om een groen appeltje te raspen, om een hele lekkere frisse smaak te krijgen. Bij mij ligt gember standaard in mijn vriesvak. En telkens als ik nodig heb, dan rasp ik een beetje. Hè. Hoeveel? Dat mag je natuurlijk zelf kiezen. Maar het zijn de ideale zomersmaken. Een groene appel. Waarom een groene? Omdat die natuurlijk veel zuurder is. Voilà. En nu komt het, zie. Kijk, we gaan gewoon het sap uit onze gember persen en uit onze appel. Dan heb je geen stukjes in een cocktail, want dat vind ik echt vreselijk als je dan van die kleine dingetjes hebt in je cocktail. We gaan daar nog citroensap bij doen, want de elixir en vers is redelijk zoet. En ja, de zomer dat vraagt toch voor ook frisse smaken. Dus dat gaat een lekkere combinatie worden. Het sap van ene citroen. Hup. Ik ga dat in mijn shaker doen al. Misschien eerst wat ijs erbij doen. Hè. Dat moet goed fris zijn natuurlijk. Een paar ijsblokjes. Voilà. Het sap erin. Elixir erin. Ik ga beginnen met misschien zo twee van die geutjes. Ik zeg geutjes, maar ik ben zeker van dat de mensen die iets van cocktails kennen nu zeggen dat heet niet geutjes. Twee van die dingen bedoel ik dus. Hopelijk niks vergeten, hè. We gaan wat shaken, hè. Het geluid van de zomer. Ik krijg de spieren van de. Een mooi glas. Dat is een redelijke straffe cocktail, hè. Dus je mocht daar redelijk wat ijs in doen. Dan gaan we dat mooi overgieten met onze cocktail. Ongeveer 3/4. Dan gaan we daar bruisend water aan toevoegen, voor dat klein beetje te verzachten. Zoiets. Om wat frisheid te geven, doe ik daar nog een stukje citroengras in. Een takje tijm voor het kruidige. Voilà, en zo heb je een hele lekkere elixir en vers cocktail. Op de zomer, school.